Zoals je weet ben ik nogal een RC-verslaafde. Ik heb al van alles gemaakt in mijn leven. Een RC-hoverkraft, een RC-zeilboot, een RC-klomp. En ook vroeger heb ik dingen gemaakt, dat was een RC-hoverboot. Maar het was eens tijd voor iets anders. Dus daarmee dacht ik bouw mij gewoon een grote boot waar dat ik in pas. Yes, Mr. China, I want some onderdelen voor mijn microbootjes. Terwijl alle onderdelen onderweg zijn uit China, kunnen we nu al beginnen aan de bouw van de boot zelf, dus de houtstructuur. De onderdelen zijn natuurlijk één ding, maar misschien nog het belangrijkste van allemaal, het plan van de boot. Ik heb mij geïnspireerd op de Aquariva, dat is een van de mooiste Italiaanse boten dat er ooit is gebouwd, vind ik. En dit is wat ik ervan gemaakt heb in Autodesk 360 na een paar uur te klooien. Amai zeg, schudden en beven, het een en het ander. Ik zat ook te denken, misschien moet ik een bruikbaar plan gebruiken en dat wat omvormen naar een kleiner model. Maar ik denk dat het toffer is als ik gewoon echt vanaf nul alles gewoon zelf doe. Ik heb nog nooit iets in mijn leven met hout gemaakt, dus dat gaat wat worden. Ik heb er vertrouwen in, denk ik. Ja. Alle afmetingen op de bovenkant zijn erop gezet. Ziet dat volledig goed komen, zeg, godverdomme. Deze is het hout dat we gaan gebruiken voor het skelet. Deze is het hout dat we gaan gebruiken voor de zijkant, de bovenkant en de onderkant. Dus we kunnen beginnen zagen. Ik heb altijd tot nu toe met zo'n handzaagje gewerkt. Ik ben bezig met een nieuwe technologie. Ik ben benieuwd wat dat gaat geven. Amai, ik kom hier precies uit die videoclip van Satisfaction. Ik kan dat. Dat zou ik u bewijzen. Ik had daar juist ook al een foto naar mijn vriendin gestuurd van wat ik aan het doen ben. En die zei tegen mij, nieuw projectje, strijkplank of wat. Ik ga mij toch even zitten, denk ik. Mijn arm ligt er eigenlijk praktisch zo goed af. En ik zit juist over de helft. Hold up. Nu heb ik hier net gezien dat in deze hier, het tweede paneel van het skelet, dat bovenaan een stuk te kort is. Dus ben ik naar de winkel gegaan, heb ik een nieuw paneel gekocht, direct tupsa, 20 euro erbij. Dat ziet er al beter uit. Alle onderdelen zijn gezaagd, we kunnen beginnen aan de puzzel om alles in elkaar te steken. Gisteravond heb ik nog tot 10 uur zitten doorwerken aan een boot. Er klopt iets helemaal niet, denk ik. Blijkbaar is er vooraan nog een stuk dat superveel uitsteekt, dus dat klopt niet met mijn plan. Dus dat ga ik nog opnieuw moeten doen. Bijna heel het skelet is af. Nu gaan we deze smeerlappen hier een keer tussen steken. Door deze stukjes hout ga ik gemakkelijk ook mijn zijkant er gewoon kunnen opvijzen. Het gaat weer een drukke dag worden. Ik moet zeggen, het ziet er al uit gelijk een boot. De voorkant hier is iets langer, dus dat moet ik allemaal nog wegschuren, zodat dat allemaal mooi glad is. Zodat ik de zijkant er makkelijk gelijk van achter gewoon kan opvijzen. En dan kunnen we de bovenkant erop vijzen, de zijkanten en het een en het ander. We zijn aangekomen bij een van de meer tricky dingen van de boot. En dat is de bovenkant erop vijzen en de zijkant erop vijzen. Haalbaar, maar moeilijk. Fuck, ik besef net dat ik geen houtlijm tussen dat ding... Oh god, oké. Hij zit erop miljarden jeux, zie dat een keer. Ik heb het mezelf moeilijk gemaakt met dat model, dus dat hout moest hier volledig geplooid worden, maar de ene kant zit er al op zich. Maar voordat we de rechterkant volledig erop monteren, gaan we eerst nog een paar zaken in de boot klaar zetten, zo gezegd. Ik heb hier een soort dashboard al uitgezaagd. Deze komt hier. En al de rest van die elektronica, dat komt ergens anders. Een van de zaken die ik niet uit China gehad heb, dat is een motor. Dat heb ik geupcycled uit een elektrische step dat ik heb gekregen van mijn neef Hannes. Waarvoor dank. Deze is dus het hart van de motor. Deze gaat mijn motor aansturen. Er zijn daar zo van alle knopjes op en schakelaartjes en al die dingen. Eén is een potentiometer, kan ik kiezen hoe hard dat ding gaat. Ene schakelaar is vooruit en achteruit en nog iets, een ledlampje dat de snelheid gaat aangeven.
Oké, we zijn er ondertussen een goede 2 uur later. Ik denk dat dat is. Oké, normaal als ik deze aanzet, bij een step down krijg je al stroom. Hier komt normaal de snelheid op. Ik ben een content mens. Yes. We hebben hier een knop voor onze snelheid van de boot. We hebben daarboven zelf een LED-schermpje met de snelheid van de motor. Daarnaast hebben we een knop die vooruit neutraal achteruit gaat. Nog op het dashboard, hier hebben we een grote schakelaar zo gelijk van die raceauto's. En dan nog een 12 voltmeter voor de volt te meten. Hè. Maar dan het belangrijkste van heel een boot, als ik met een boot aan het varen ben en ik ben aan het zinken, dan wil ik wel royalty-free ukulele muziek kunnen afspelen. Het zou wel zijn dat dat werd. Komt in orde, komt in orde. Dat beweegt van links naar rechts, uniek. Ik heb eens zitten denken voor mijn stuurmechanisme hoe dat ik het juist zou doen. Maar ik heb iets gevonden, denk ik. Ik ga gewoon werken met 1 stuurkolom. Dan mijn koord. En dat ga ik rondwikkelen. Vanaf dat ik draai gaat de ene kant afrollen en gaat de ene kant oprollen. En op die manier heb ik altijd spanning op mijn koord. Deze 2 ga ik verbinden met koorden die ik aan mijn stuur ga vastmaken. Als ik naar links draai, trekt het hier aan. En als ik naar rechts wil, gaat het hier aan trekken. Dat is kort uitgelegd hoe dat gaat werken, maar kijk, het roer is ook al af. Voor mijn stuurmechanisme ga ik zoiets gebruiken. Deze is een rot. Deze zit exact onder mijn camera nu. Maar ik ga mijn stuurkolom hier proberen uitmaken. Stevig materiaal, dus dat gaat goed genoeg zijn, denk ik. Onze boot heeft natuurlijk ook een naam nodig. De Florentina. Oh yeah, let's go. Ik moet zeggen, epoxyhar, echt een vies materiaal om mee te werken. Gisteren was de eerste keer dat ik ermee gewerkt heb ook. Echt een kutmateriaal zoals gezegd. Maar nu dat ik het eindresultaat zie, is pretty nice. Ik heb er in de tussentijd een kar gemaakt met het overgebleven materiaal van de OSB-plaat. Op deze manier kan ik gewoon mijn boot gemakkelijk vervoeren. Hè. Morgen is een grote dag, de big day. Ga ik hem eindelijk eens op het water leggen en gewoon zien of dat hij zelf gewoon drijft. Het gewicht valt me echt tegen. Ik had hem minder zwaar verwacht. Ik heb er zoveel tijd al in gestoken en echt ook veel geld. Het is denk ik het duurste projectje dat ik ooit al gedaan heb. Dus we gaan zien. We gaan zien. Een beetje. Ja, want hoe groot is het nou? Amai, maar hij drijft zo goed.
Dat is zo cool om dat te zien werken als je daar zo lang aan gewerkt hebt. Ja, dat zal niet zinken. Nee, hij lekt niet eens. Oh, hij lekt wel. Deze is het plan voor het enige wat er nog moet gebeuren. Dat is met een propeller onderaan monteren. Thanks to mijn vader, want zonder hem zou het een boot zonder propeller geweest zijn. Ik had echt geen idee hoe dat ik deze zou moeten aanpakken. En daarvoor heb ik zoveel riemen moeten kopen om eindelijk de juiste afmeting te hebben. Hoe werkt het mechanisme? 1 as die vast wordt gemaakt aan een boot, 2 lagers. Daarop komt een aandrijfwiel, dat wordt vastgemaakt aan mijn propeller. Dat wordt samengedrukt en op die manier kan mijn propeller bewegen. Daarnaast moet heel dat mechanisme nog in hoogte kunnen versteld worden. Als er speling is op mijn band kan ik hem blijven strak trekken. Om heel de boel te voeden hebben we natuurlijk nog een batterij nodig. Beste kijkers, we hebben er even uit, want voor de reclame. En ik heb hier een primeur op de crossplay. Ik raad het echt nooit. This is the greatest night in the history of my life. 123accu.nl wil me daarvoor sponsoren. Yo, Adrian! Adrian! Mind blown. Wat zit er in dat pakket? Een stilo, een dik pak kaarten, om te gaan kaarten in de kaartenclub en een dikke 12 volt batterij. Dat moet echt meer dan genoeg zijn om heel die een boot aan te drijven. En je raadt het nooit, er zijn er niet 1, maar zijn er 2 opgestuurd. Ik dacht echt dat ik het nooit ging zeggen, maar nu ben ik influencer. Ja. Ik kan met veel trots vertellen dat een boot eindelijk al is. De riem zit erop, alles zit erin. Ik denk dat hij klaar is voor zijn eerste echte testvaart. Nu is het echt eens, de moment om te kijken of dat hij gewoon vooruit gaat. Het is echt zo'n projectje waar dat ik nu toch al een jaar mee in mijn hoofd zit en om dat eindelijk gerealiseerd te zien worden, dat is echt maf eigenlijk. De hype is al 2 maanden aan het opbouwen, maar hier is de Florentina in al haar glorie. Het moment is eindelijk aangebroken dat ik met een boot ga testen of dat hij effectief vooruit gaat. We hebben hem al getest of dat hij drijft. Dat was een redelijk succes. Op een klein lek na, maar dat heb ik gefixt. Dus nu is het eindelijk de moment om hem op het water te gooien en te proberen varen. Ik heb echt stress, ik had geen idee. Vorige keer was het met een step, nu is het met een velo. Op Meteovista en al die zever 0% kans op regen. Het is hier fucking tsunami of zo. Ja. Oké. Ja. Daar ben ik een slipper kwijt. Die zit hier ergens in het water bij de slipper. Bon, even checken dat er geen lekken zijn. Hier heb ik dus ongeveer 2 maanden aan gewerkt aan een elektrische microboot. Dus eigenlijk is het moment om hem te testen. Alles zit erin, 2 batterijen, een motor van achter, een dikke toeter. Dus ja, we gaan eens zien. Hè. Oh. Even zien of hij weer niet lekt. Oeh, hij is krapper dan dat ik gedacht had. Oké, ik ga hem aanzetten. Amai, oké, deze is echt benauwend. Help, help. Oké, hij gaat al vooruit, dat is al iets. Ik ben gewoon zo bang dat dat begint te lekken of het een of het ander, je hebt geen idee. Kijk, ik zit nu op 100%, hij gaat niet zo snel. Ik ga hem af zetten, achteruit. Oh man, ik heb echt stress.
Ik heb het gevoel dat mijn voeten in het water zitten. Er zit geen wind, hè. Oh ja, er is echt een dik lek. Fuck. Achteraan is er echt een dik lek. We moeten eens komen kijken. Ik vrees dat dan nog een keer een revisie gaat worden. Hij heeft een toerke gedaan. Hier zijn we dan met de Florentina naast ons. Hij heeft gevaren. Niet lang natuurlijk, maar kijk, wat aan mij nu nog rest is het lek vinden natuurlijk. Zodat ik een groter toerke kan gaan maken. Maar dat gaan we in de volgende video zijn. Deze was de kloterij nummer. Ik heb god geen idee. De microboot. Tot een volgende. Abonneren, liken en al die jeugdige dingen.